De 114e freule is woensdag mijn naam. Maar 4 om het rijden, 6-2 waard het parcours van Pijns verslaan. Nou, een spannende finale dus, maar het wie joert wel een matige freule. Uw verslagjouwer Andor Faber wie erbij. Andor, wat kist u die finale vertellen? Nou, dat die finale denk ik een heel soort goed maken, want het wie een oegrieselijk spannende finale. Het waard uiteindelijk 4 om het rijden 6-2 voor dat parcours van mijn naam. Dus dat bestaat uit Tom Gerard Katz, Tycho de Groot en Harmen Schuitmaker. En die zit je in jongen mee. Harmen, is het tocht van de morgen dat je hem dit winnen zo'n jaar te vreulen? Ja, ik hier het echt. Ja? Ja, ik kwam uit mijn bed en ik dacht, dit wordt hem, joh. Dit wordt deze dag. Ja. En dan maak je hem uiteindelijk in de finale, het is een topfavoriet Pijs. Het begon wat stroef, maar daarna pakt hij hem goed op. Ja, dat klopt. Ja, maar we wisten gewoon dat we scherp moesten blijven. We moesten voor elk punt knokken en gelukkig hebben we dat niet. Dan zorg ik even naar een breakpunt, denk ik, in de wedstrijd. Dat we op 3 eerst gelijk 6-6. Er wordt een bal uitslaan door Pijs. Mijn oegrieselijke soort vaart. Ja. Daar pakt die bal, daar hoort hem chin, daar lijst een keertsdeel. Kunnen we dat nog zien op die hoorn? Ja, dat kun je nog wel zien, jongen. Als je zo zus, dan zus echt helemaal blauw en peers. En dat doet nog steeds zeer. Ja, die bal die echt nog griezelig de vaart. Ja, klopt. Dat hier. Maar ik moest ervoor. Want uiteindelijk pakken je hem dus dat eerst. En dat wie wel het breakpunt. Ja, dat wie het breakpunt, ja. Toen wie Pijns er eigenlijk als wel van, ja. Wie het een dreigedij, want ja, ik in de hele finale eind zie je hem net een heel soort zin staan. Heel makkelijk 4-0, 6-0. 6 gelijk moet ik zeggen. 4-0, 6 gelijk. Ja, als we de stoons is, dan is het echt makkelijk, maar dat wie het net. We moesten echt gewoon voor elk punt knakken. Dus ja, je weet gewoon dat je scherp moet blijven en gewoon voor elk punt gaan. En dat is slag mijn naam dus de winnaar van de freule.